Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Welkom terug bij Thuis in Limburg, het zomerprogramma van TV Limburg. En Maurice, heb je wel eens gehoord van een echte zeemeermin die in het echt leeft? Niet in het echt, maar het schijnt dat vlak bij mij in Blerik dat er echt iemand zit, hè? Absoluut. Ja. Dat is, een meid of was het nou een jongen? Vicky Jansen. Oh, Vicky, ja. We zullen dadelijk verder zien hoe het allemaal precies van elkaar zit. Maar die gaat dus echt, die voelt zich als een vis in het water. En die zou heel graag een zeemermin willen zijn. Je weet dat ik ook veel water nodig heb, hè? Ja, is dat zo? Ja, kwallen hebben veel water nodig, dus. Maar laten we snel naar Vicky gaan. Ik wou net zeggen, we gaan naar Vicky. Ik sta hier in Weerterbergen voor het zwembad. Ik ga zo naar binnen voor een heel speciaal interview. Met Vicky Jansen. Ja, die naam zou je misschien zo niks zeggen. Maar ik denk dat als ik er artiestennaam noem en je ziet dat je direct weet waarom dat dit heel apart gaat worden. Wauw! Vicky Mermaid! Dat ben ik. Vicky, het is echt heel speciaal om dit te zien. En het hele zwembad is buiten zin. Iedereen staat om ons heen en is aan het kijken. Ja. Ik neem aan dat dit heel normaal is voor jou ondertussen. Ja, absoluut. Als je in deze verschijning in het zwembad komt, dan mensen zijn er altijd door gefascineerd. Ja, dat kan ik me voorstellen. Want dit is een heel speciaal ding. Klopt. Die heb je in Amerika laten maken? Klopt. Hij is gemaakt door Tom Schaus. En Tom Schaus is de maker van de staart uit Splash. De staart die Daryl Hannah in de film droeg. En hij heeft deze staart ook gemaakt. Maar om zo'n investering te doen, dan moet je wel heel erg gek zijn van zeemerminnen. Klopt. Ja, maar hoe komt dat? Waar komt dat vandaan? Het is eigenlijk al van heel jongs af aan is dat eigenlijk al begonnen. Ik was als kind zijnde ben ik naar de bioscoop geweest, naar de film van de Kleine Zeemermin. En eigenlijk sinds ik die film gezien heb was ik helemaal gek van zeemerminnen. Ik praatte de hele dag over niks anders meer. En daarna toen ik Splash gezien had, toen is het eigenlijk alleen maar versterkt. Want dat was een film met echte mensen. Dat was geen tekenfilm, dat was gewoon echt iets waar mensen in speelden. Dus zij had echt die staart aan. Oké, maar je zou kunnen zeggen, ik ben daar fan van. Dat is prima, je hebt daar weet ik veel foto's van of beeldjes. Dit is toch wel een hele stap verder. Dit is inderdaad een hele stap verder. Toen ik een jaar of 18 was, toen kwam ik erachter dat er dus meer mensen waren die dit deden. Dit is een hele zeemeerminnen scene. Ja, er is inderdaad een hele zeemerminnen community. Ja. Inderdaad. En dat zijn echt mensen die echt allemaal op wat voor manier dan ook een staart maken, onder water zwemmen en noem maar op. En ik wilde gewoon zo echt mogelijk, zo dicht mogelijk bij de realiteit komen. Want kijk, natuurlijk echte zeemerminnen bestaan in mythes, hè? Ik wilde zeggen, de realiteit van een zeemermin is een beetje twijfelachtig. Maar... Snap je? Maar ik wilde wel zo dicht mogelijk erbij komen. Dus ik heb inderdaad een realistische staart. Ja. En ik doe aan freediving om ook echt zo lang mogelijk onder water te kunnen blijven. Ja, dus je probeert ook de zeemerminnen lifestyle dan een beetje te volgen, zeg maar. Ja, absoluut. Heel elegant dit. Buiten het water ben je ook compleet hulpeloos, hè? Helemaal hulpeloos. Ik kan geen kant op. Je moet echt gedragen worden als je... Ik moet gedragen worden. Ik kan helemaal niks. In het water is het een en al dynamiek, maar... boven water is het echt, ben je letterlijk een vis op het droge. En nou is naast het zeemerminnenverhaal, heb jij sowieso nog een speciaal verhaal daarnaast. Daar heb je ook een boek over geschreven. Klopt. Want je hebt een seksenverandering ondergaan. Zeg ik dat goed zo? Ja, klopt. Dat zeg je helemaal netjes. Het is altijd helemaal netjes. gevaarlijk hoe je dat moet noemen.
En ja goed, dat is natuurlijk een heel lastig iets, kan ik me voorstellen. Je hebt er ook inderdaad dat boek over geschreven, hè? Klopt. Meisje van Mars. Ja, klopt. Ja, dat is op goede titel trouwens. Ja, hè? Hè? Mannen van Mars, vrouwen van Venus. Mars, vrouwen van Venus. Ja. En een meisje van Mars. Ja. En, maar daar was je eigenlijk ook al op hele jonge leeftijd achter, toch? Ja, klopt. Dat was eigenlijk voor het Zeemerminnen-verhaal. Wist ik al van dat ik eigenlijk in een verkeerd lichaam zat, als het ware. Ja. En nou ja, je hebt daar, zoals je het in het boek beschrijft, er best wel mee zitten struggelen. Hè? Je ouders waren daar, die hadden daar best wel moeite mee. Ja, behoorlijk, ja. ja. Om je omgeving op school ook, die waren ook minder dan open-minded. Ja, klopt. In het begin was het echt allemaal niet zo heel erg leuk. Vooral op school. En inderdaad, mijn ouders die wilden mij heel erg beschermen tegen de buitenwereld, als het ware. Maar ja, toen het eenmaal allemaal zover was, toen draaide de hele wereld, keerde zich radicaal om. En iedereen had er begrip voor en noem maar op. Je zou misschien kunnen zeggen dat zeg maar, het Zeemerminnen-verhaal en het idee dat je in een verkeerd lichaam zit, dat daar toch een verband zit, zeg maar. Ja, dat zou heel goed kunnen. Ik kan het je niet vertellen, want ik weet niet waar het vandaan komt. Ja. Maar inderdaad, de Zeemermin is in principe ze geslachtloos. Dus van boven is ze een vrouw, maar van beneden is ze eigenlijk niks eigenlijk. En misschien dat het daarom op de een of andere manier een verband heeft met elkaar. Hebben jullie de Zeemermin net ook gezien? We hebben de Zeemermin net ook gezien. En jij ook, hè? En wat vindt u daar nou van? Ja, bijzonder grappig. Denkt u dan van, oh, dat lijkt me ook wel wat, zo'n staart? Om het te proberen. Liever niet hoor. Nee, ik loop liever. Ja, ik vond het wel bijzonder om te zien. Ja, hier zomaar ineens in het zwembad. Vroeg me wel af waarom. Ja, apart. Zie je niet vaak. Nee, dat geloof ik. Maar denk je van, dat lijkt me ook wel wat zo'n vin? Ja, zeg wel. Lijkt me wel handig misschien om mee te zwemmen of zo. Nou ja, het leek me niet zo comfortabel om hier zo te zitten en te vervoeren. Dus... Nee, buiten het water is het niet zo handig, hè? Nee. Waarom denk je dat iemand dit zou doen? Ik heb geen idee. Misschien dat ze het leuk vindt of mooi. Ik denk amusement voor de kinderen. Dat is toch, ja. Want die vinden het allemaal prachtig. Ja. Maar ik neem aan dat je dat toch koud laat. Oh ja, daar veeg ik mijn vinnen af. Ja, tijd voor een mooi gesprekje met John de Bever. John, heb jij wel eens iemand gezien als Zeemermin? Nee, ik heb wel een dolfijn gezien wel eens ooit, maar nog nooit gezien. Ja, dat lijkt me iets meer voor de hand liggen, inderdaad. Ja. Maar nou, even over jou natuurlijk, want je bent eigenlijk als 14-jarige al doorgebroken, dankzij Pierre Kartner, die heeft jou ontdekt. Ja. En grote hit gehad, 100.000 exemplaren van verkocht. Maar waarom ben je toen gestopt? Nou, ik was 14, dus ik stond 2 jaar onder contract. En ik kon ook een klein beetje voetballen. Ik stond in Nederlands elftal toen al, met zaalvoetbal. Ik denk, weet je wat ik doe? Ik speel eigenlijk de hoogste klasse. Ik denk, zingen kan ik later nog. Ik ga eerst eens alles op mijn voetballen leggen en daarna ga ik weer zingen. Nou ben ik te oud voor het voetballen, dus nu ben ik al sinds 10 jaar weer fulltime aan het zingen. Ja, maar in 1997 ben je gewoon uitgeroepen tot beste zaalvoetballer van de wereld. Ja. Op het WK in Brazilië. Wat doet zoiets met je? Ja, dat is weer geweest. Toen vond ik dat leuk, maar nu sta ik er eigenlijk nooit meer bij stil. Nee? Ik ben altijd eens geweest en als ik naar bed ga vind ik dat nog leuk. En als ik 's morgens opsta ben ik het eigenlijk alweer. Maar het is niet dat je terugkijkt en dat je er echt trots op bent? Ja, dat is natuurlijk wel leuk, maar het is wel geweest. Ik wil elke keer nieuwe uitdagingen. Dus nu de zangcarrière? Ja, maar dan zal ik niet de beste van de wereld worden, maar dat is ook niet erg. Ja, maar ja, nee, dat kan niet. Maar in Nederland staat er klein voor. Maar ik vind het wel leuk als ik bepaalde fans heb die van mijn muziek houden. Dat ik over kan dragen, dan vind ik eigenlijk al voldoende. Ja, nog heel even terug op het voetbal. Want Bert van Marwijk heeft natuurlijk aangegeven dat hij stopt als bondscoach voor het Nederlands elftal. Vind je dat een goede keuze? Ik vind het een goede keuze. Niet zozeer voor hem, maar ik vind het voor hem wel een goede keuze. Hij is zo afgezekerd de laatste 2 weken. Terwijl die man eigenlijk het meeste gepresteerd heeft van allemaal. En de groep natuurlijk, die jongens zijn allemaal verwend. Die zijn allemaal multimiljonair. Die zijn allemaal egootjes. Dat is gewoon eerlijk. Althans, ik denk er zo over. Dat mag je meestal niet zeggen. Maar het was geen team en dat was eigenlijk... Voor het EK was het al bekend, denk ik. Dus ik denk dat Bert het verstandig aan doet. Hij heeft goed gepresteerd. Die komt dadelijk aan een hele goede club. Die komt bij een goede club terecht. En
Nee, ik vind het verstandig. En wie denk je dat hem op gaat volgen dan? Wie zou je als goede opvolger vinden? Ik had gehoopt Ronald Koeman, maar dat zou wel niet, want die blijft bij Feyenoord. Of anders Frank de Boer. Hij zegt het wel in elk geval, hè? Maar niet Louis van Gaal, dat is niet mijn favoriet. Nee? Dus ik hoop niet Louis van Gaal, de rest mag Waarom niet? Nou, zomaar, de man staat me niet aan. Qua gevoel, Nee, misschien wel een hele goede trainer, maar ja, dus ik denk dat de jongste generatie van nu niet tegen dat soort types kunnen. Louis is misschien wel de beste trainer van de wereld, maar de manier waarop hij dus naar de verdette met omgaat, ik denk niet, net wat Johan Derksen gisteren zei, of eergisteren, hij kan niet met verdetters omgaan, denk ik. Okay. Kijk, Ajax was toen de beste club van de wereld, maar er waren allemaal jonge gasten. En die kon hij nog sturen, maar deze jongens zijn bijna niet meer te sturen. Nee, iedereen... Het zijn allemaal filmsterren. Het zijn eigen mannetjes inderdaad. Het zijn filmsterren tegenwoordig. Het zijn geen voetballers meer, het zijn filmsterren. Ja. Vind je dat jammer? Ja, ik vind het wel jammer, want ik denk dat Nederland ook dit jaar weer... Want EK heeft niet het niveau, of had niet het niveau van wat ik ervan verwacht had. Dus Nederland had een hele goede kans kunnen hebben, denk ik. Ze hebben een beetje pech gehad tegen Denemarken, maar als ze die gewonnen hadden. En als ze met 4-0 winnen, zegt er niemand niks. En dan groeit het misschien toch weer naar elkaar toe. Maar ja, nou is het nou helemaal zo. Ja, als voetballer heb je zelf niks bijgedragen natuurlijk aan het EK, maar je had wel een mooi EK-nummer Ja, ik had een EK-liedje, dat is eigenlijk de B-kant van mijn nieuwe single, Woppa. Die gaan we dadelijk nog horen. Ja, dan hoop ik dat jullie mee doen dansen samen, zou ik wel leuk vinden. Maar ja, de EK, ik denk dat doe ik er gewoon bij en dan draaien ze hem, is toch goed. Dus. Jammer dat het zo kort was natuurlijk. Ja, dat wel. Ik vind het wel erg dat ze uitgeschakeld zijn, maar ja, dat is voetbal. Ja, maar je nieuwe single die komt ook op een nieuwe album te staan, die komt in november uit. Ja, wat mogen we daarvan verwachten? Ja, een paar vlotte liedjes en natuurlijk John de Bever nummertjes, een beetje de rustige balladnummers. Ja, een beetje de rustige... Ja, dat zing zelf het liefste. Ja, maar niet een beetje swingen. Ja, die staan er ook op. Een album kunnen 12 of 14 nummers opzetten, dus die zitten vluggen en langzaam. Dus ja, nou heb je in 2006 samen met de Annie Schilder een duet opgenomen. Ja. Hoe ben je met haar in aanraking gekomen? Ja, ik ken Annie ik denk al 15 jaar en ik had een café in Spanje een jaar of 8 geleden en toen kwam ze ook en toen zongen we samen wel eens. En toen zei ik, zullen we samen een single maken? Zij kwam terug naar Nederland, ze was ook gestopt bij BZN. Ik zei, zullen we een single maken samen? Nou, dat vond ze dus geweldig. En ik zei, dat doen we dan. En hij heeft ook aangeslagen, is top 100 hit geweest. Dus, en sindsdien is ze weer terug, onze Annie. En ik vond het wel heel leuk om met haar te mogen zingen. Heb je mooi aan bijgedragen? Nee, ik ben juist trots dat ik met haar heb mogen zingen, sowieso. Absoluut, ja. Maar dit jaar heb je weer iemand anders uitgekozen om een duet mee te zingen, Charlène. Hoe ben je bij haar terechtgekomen? Nou, dat is ook weer een vriendin. En Charlène was in verwachting en die had 9 maanden niet kunnen zingen, of 11 maanden. En die wou ook een single weer opnieuw maken. En ik had de single van Emil Hartkamp voor mezelf. Ik zei, misschien is het wel leuk met Charlène. Dus we zien elkaar in het land. Ik zeg, Charlène, zullen we een duetje doen? En dat vonden ze ook leuk. En ja, een heel leuk nummertje geworden. Ja, maar dat is een nummer met een boodschap eigenlijk, hè? Dat hebben we uitgebracht. En de opbrengst van de single gaat eigenlijk naar de voedselbank. Want als je alles hebt, kun je veel verliezen. Als je niks meer hebt, ben je alles kwijt. Dus die titel draagt er daar wel aan mee. Dus. Ja, en de boodschap die je dan ook mee wil geven? Ja, dat snap ik niet goed. Dat je een mooie glimlach gaat het volgens mij over, toch? Dat een kleine glimlach al veel kan vertellen. je gelukkig kunt zijn zonder geld is met geld. Ja, absoluut. Ja. Nou, mooi dat je daar in elk geval ook op die manier iets met je zangkunsten doet. Zeg maar voor andere mensen iets wil betekenen. Dank je. Maar wij willen natuurlijk hier ook nog even swingen. En ik zou het leuk vinden als jij mee doet. Maar Maurice moeten we ook even roepen dat hij ook mee doet. Gaan we even erbij roepen. Maurice, ik kom al. Want die kan wel schudden met een kontje. Nou, we zullen gaan zien. Ga lekker klaarstaan. Dan ga ik je aankondigen. Dan gaan wij lekker genieten van het nummer van John de Bever. Woppa, we schudden. We schudden naar rechts, we schudden naar links. We draaien ons kontje, doen lekker ons ding. We maken een rondje, kom schaam je maar niet. En volg het ritme van dit lied. Dit dansje heb je zo geleerd. Het valt echt reuze mee. Het is niet moeilijk, nee. Dit is een begin. Je voelt vanzelf de swing. Je hebt het zo te pakken. Deze danstechniek. Laat je lekker leiden door de muziek. Hoppa!
rondje, doen lekker ons ding. We maken een rondje, kom schaam je maar niet. En volg het ritme van dit lied. We scheuren naar rechts, we scheuren naar links. We draaien ons kontje, doen lekker ons ding. We maken een rondje, kom schaam je maar niet. En volg het ritme van dit lied. Je leert al heel snel hoe het moet. Kom op en grijp je kans. En doe deze dans. Draai maar heen en weer. Schud die billen meer. Je kunt nu lekker losgaan op de muziek. Ja, zo gaat die beter. Jij hebt echt techniek. Kom op mensen, daar gaat hij weer. Hoppa! We schudden naar rechts. We schudden naar links. We draaien ons kontje. Doen lekker ons ding. We maken een rondje. Kom schaam je maar niet. En volg het ritme van dit lied. En nog een keer. We schudden naar rechts. We schudden naar links. We draaien ons kontje. Doen lekker ons ding. We maken een rondje. Kom schaam je maar niet. En volg het ritme van dit lied. En volg het ritme van dit lied. Ja, hartelijk welkom bij het Kickstart-spel. Het mooie afsluiting iedere dag hier van het programma. En deze keer met ex-international zaalvoetbal John de Bever. En trouwens nog prof op het veld bij Dordrecht was het, hè? Ja, dat is lang geleden. Ja, Dat toch, ja. heel lang geleden al. En onze scheidsrechter Paul, laat duidelijk zijn, Paul van Boekel, ik ben de baas. Oké, voor deze keer. En anders, of ben jij niet zo van direct... Nee, niet direct. Je kan wel wat hebben. Wat mogen ze tegen jou zeggen? Afhankelijk van de wedstrijd, maar toch wel het een en ander. Geen ziektes. Nee. Geen ziekte, maar wel Nee. klootzak. Oh, dat zou ik accepteren. Ik zou dat nooit durven te zeggen tegen jou trouwens. Wij gaan beginnen. Ik zou zeggen, de scheidsrechter mag beginnen. Verstandig. Heel veel succes. Het record tot nu toe. 220 uit 3 pogingen van de Wannabes. En ik neem aan dat één van deze heren daar overheen gaat. Ja, ja. Een heel mooi begin. 70 70 punten, John. 70. Ik hoop dat je mooie loopschoenen bij je hebt. Ben ik nou? Jij bent nu om en om. Domme toch, zeg. Zijn de zangschoentjes nog de dansschoentjes? Dit zijn de zangschoentjes, dit zijn Ja. de zangschoentjes. Oh, kijk hier. Is toch lang geleden? Ja, ja, 0 dat, punten. dat is lang geleden. Ja, hij Even gaat wel snel wachten. omhoog. Maar het is 70 en Paul maakt ervan 140. nog een keer 70. Dat wordt, Paul, dat wordt Ja, lopen. 70. 140 punten. Dat wordt- betekent dat je dadelijk nog steeds uitzicht hebt op die eerste plek. Oh. Kijk, hij komt terug met 30 punten. John, Ik pik je onderweg wel op, John. je mag mijn loopschoenen lenen dadelijk. Ja. Oh, wat erg zegt dit van de scheidsrechter. Helemaal terug naar Utrecht. Nee. Nee, sorry. Hij tikt hem niet aan. Je kan niet meer winnen, hè? Het was bijna 80, maar Nou ja. ex-aequo was dat bovenaan. Het scheelde niks. Ik wil de herhaling zien hoor, Graf. Kijk, 230 in één keer nou. 90 erbij, dat brengt het totaal op 120. Maar dat is nog niet zo 230 stond er even. We hebben Ja, samen gewonnen. Ja. dat was die voor jou nog. Ah, oké. Hebben we Kom er samen even bij, gewonnen? kom er even bij, John. Oh, Ja, even sorry, opendraaien ja, naar sorry, onze sorry. camera's. Proficiat Paul is scheidsrechter. Dankjewel. de dagwinnaar. Dat vind ik erg. Oh, geweldig. Gefeliciteerd, Paul. Dankjewel. Jij gaat naar huis lopen? Ja, loop je mee? Ik ben niet zo loper, nooit geweest. Nooit geweest. Ik bedank jou hartelijk voor de komst. Ik vond het heel- hartstikke gezellig. Dank voor de dansles. Ik vond het ook heel leuk. Paul, ik feliciteer je, zei ik al, maar hoe was mijn leiding? Ja, wel een 7. Jij had liever Wendy natuurlijk. Gaan we dat Absoluut. regelen? Wendy, kom er even bij als je wil, want we moeten natuurlijk nog aankondigen wat er morgen te doen is. Hij vond jouw leiding trouwens beter. Ja? Absoluut. Dankjewel. Ja, zeker. Nou, jullie hebben het in elk geval goed gedaan, toch? Wendy, snel verder. Kom. Hij is goed gedaan. Tot morgen. Succes met lopen dadelijk in elk geval. Dankjewel, dankjewel. Maar wij gaan even aankondigen wat we morgen hebben natuurlijk, want dan hebben we de burgemeester van Valkenburg te gast, Oké. Martin Eurlings. We hebben Jan Krekels te gast, oud wielrenner.
En Willem Bart verzorgt een muzikale invulling. Dus, ja, je ziet mij een beetje verbaasd kijken, want ik zit in gedachten al in dat vliegtuig op vakantie. Jij gaat lekker naar Ik ga lekker op vakantie. Ik heb begrepen dat jij ook gaat. Dus morgen onze collega's die u helemaal verwennen. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen dan. Hoi. Hoi, hoi. Doei. Doei. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.